sätt. Ja. Kijk je weer lekker om, hè? Ik het wel saai, hè? Moet ik zo'n ding? Die was zo tussen de kersen lezen, hè? En zo. Is dat hier de zaterdag dan inderdaad? Oeh. Ik wil nog goed baan. Moet ik die jongen pakken? Dag moe. Voor ben ik school. Oh. Oh, oh. Ik wil nog wel haast geen smaak meer op het tanden, ja. Dan begin ik nou weer te drukken, jongen. Dan begin ik te werken. Dan moet je wel hard zijn heen komen. Hak al. Oh. Ik kan geen hek nou. Oh. Lekker, hè? Ik wil echt ook daar een slok nemen. Moet ook jongen. Nee. Nee? Nog? Maat even, ja? Ja, dat weet ik al op het Ik maar, ja, pak het maar. Oh. Je woont hier, man. Heb je een nagel, man? Help me. Ik moet drinken. Wat hoofd? Van even. Ik heb... Dat is niet helemaal bedellen, joh. Wat doe je? Daar ben je maar bezig. Oh, ik kan mijn vloek nog vernieuwen. Juist hoe je doctrineren dan, joh. Nog even, ja?